kalender jouwt on dat we joet 3 augustus binnen. Dus het wordt nog meestens een weeke als 6 voordat we echt van jest praten kunnen. Maar het roept ons. In roept het ons. En het binden flinters, het binden heel je bijen, die te de laatste dagen samen binnen. Het zit hem in het spirit, als ik moas petit voor de eerste keer het een paar delrin. En het roept ons. In roept het ons. In mij verhoort er wat. Het viel een beetje jestig, een beetje dravig en tegelijk goed. Het is maar lied, maar het viel wichtig en het is ons. In is het ons. Het is ons. In is het ons.